Check, shop en ontdek. En waar is uw Aliet? Niet altijd boeten stiet. Ha, Aliet. Hey Reinoud. Hey, sinds dat te wachten op ijs of zo? De winter is toch al lang voorbij. Nee jongen, ik wacht je nergens op. Ik stiek gewoon wat naar het wetter te zien. Waar zou het heen gaan, denkst je? Nou, die kant op. En dan? Geen idee. Nee hè? Maar ik wil. Het is een beetje moeilijk om hier uit te lezen. Maar als het een paar minuten hast, dan stiek ik een plakje op waar ik het die perfect uitlezen kan. Oké? Geen probleem. On straks. Aliet, wat nou? Is het tijd? Nee, het is tijd voor een experiment. Ik zal die Shillette Reinoud met het wetter in een sleet hinneget. Zo, die staat op. Daar kom ik straks bij waarom. Dit is een stuk loon. Bouwloon of grijden, dat maakt het net zo volle uit. Het is prachtig waar. Maar dan, in Ien begint het terrein. Het wetter zakkert, verdwijnt in de groen. Maar het zakkert niet kilometers de diepte in. Want onder de oppervlakte begint het wetter in lietse streamkes te rennen. En hoe rint wetter altijd? Precies, van heeg naar leeg. En leeg is in dit geval de sleet. Het wetter van het loon stroomt dus in een sleet. En van daaruit in een veert of in een kanaal. Het maakt dus een kilometerslange reis. En uiteindelijk komt het in de zee. Nou, let op. Boppen de zee skient, kijk was bij us, zo nou en dan de warme zinnen. En wat gebeurt er nou met wetter als het warm wordt? Precies, het verdampt. En die wetterdamp, die gaat omheen, sa de lucht in. Maar boven in de lucht is het koud. En daar kwollet de wetterdamp dus oor en verhoor het weer in, zomaar, wetterdruppels. Nou, die vallen vanzelfs naar onderen ta en dat is deer gewoon Rijnwetter. En dat Rijnwetter, dat valt dan weer op het loon. En zo maakt het wetter heel tijd hetzelfde roensje. En dat is een tocht van jaren. Want voordat het door de groen zakkert, in een sleet, in een veert, in de zee, verdampt, Rijnbui. Nou ja, Reinoud, dat kan wel jaren worden. Maar dat is de kringloop van het wetter.